Oké, welkom BOOGSCHUTTER. Het is de week van april 11 tot en met 17. Het is de week dat jullie BOOGSCHUTTER gaat nou af te komen. Een zeer oneerlijke spelletje. En jullie BOOGSCHUTTER werkt samen met een watermanvrouw om een situatie in balans om te brengen. Stenbach nou laten zien dat de ram had de waarheid niet gesproken. Mensen krijgen achter te weten de working of a ram en een crave. Verdriet voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw nou recognize dat die is goed gepakt. Mensen recognize. Deze tweelingvrouw recognize dat de crave had de waarheid niet gesproken. Een weeskal nou is van op de hoogte wat is gebeurd. Een weeskal nou heeft heel veel problemen om heel veel geld terug te gaan betalen. Mensen nou recognize dat een crave zit voor een heel lange tijd. Een jong crave meisje en een weeskal zit voor een heel lange tijd heel veel geld op te lichten bij mensen. Mensen in authority, die energie van de 12 huizen, nou komt achter de geheim van een young crave. Moeilijkheid voor een young crave, omdat mensen in authority recognize dat een young crave had de waarheid niet gesproken. Deze young crave is in een heleboel problemen. Mensen recognize dat deze young crave is van het buitenland. En deze young crave hebben creëer een soort of illusie. En had heel veel mensen houden in some sort of illusie. Een stier en een tweeling is nou een heleboel probleem. Een stier en een tweeling recognize dat een crave heeft ze in heel veel problemen gebracht. Deze stier en een tweeling nou recognize dat some sort of a contractual overeenkomst that a crave have is fraud. And a crave use some sort of a documentation to defraud heel veel geld. Heel veel communicatie is hier en mensen krijgen om te weten wat is precies gebeurd. Wat mijn vrouw nou zit te recognize dat een crave, moeilijkheid voor een crave, omdat mensen recognize dat een crave is niet een stenboek. Mensen recognize dat een crave, een young crave, gebruikt data en informatie van een stenboek en gebruik het om te krijgen heleboel geld. Verdriet voor jullie BOOGSCHUTTER. En deze situatie is dat jullie BOOGSCHUTTER is somehow connected met deze crave en deze Leo. Omdat de crave en de Leo is in een heleboel problematische situatie terechtgekomen. Een stenboekvrouw nou recognize dat ze contractual overeenkomst was gebruikt door een crave en een tweeling. En hoe een crave en een tweeling hebben heel veel geld kunnen van belasting opgenomen om de volste benodigdheid. Dus mensen nou krijgen en als je recognize deze crave en een tweeling hebben some sort of a documentatie informatie gebruikt om heleboel geld van belasting en zo op te nemen aan de volste benodigdheid. Informatie is nou boven water gekomen. Als we zien de energie van de Mercury. Mercury is communicatie. Mercury in de huis van de 11 huis is over overheid instelling. En mensen nou recognize, omdat overheid instelling gaat nou even kijken en recognize dat een crave, een weeskal, een Leo en een tweeling is en hebben hetzelfde contractual overeenkomst. Mensen recognize dat deze mensen zijn van verschillende landen en gedragen heel veel data en informatie van iemand anders. Verdriet is hier voor een Leo en een crave. De geheim van een Leo en een crave is nou boven water gekomen. En maak mensen zit te helpen in de situatie om een stenboek een oplossing te brengen voor een stenboek with some sort of a contractual overeenkomst that was creëerd op naam van een stenboek. Mensen nou recognize dat een stenboek informatie was gebruikt door een crave buitenlanders, een tweeling buitenlanders, een Leo buitenlanders en een weeskal buitenlanders. Dus zoiets is een situatie is opgekomen waar een huge onderzoek is geplaatst en verdriet voor een weeskal persoon omdat
Mensen recognize dat deze weeskilperson is connected met deze kreef. En deze weeskilperson probeert deze kreef some sort of a hulp te geven. Boogschutter nou, hier boogschutter in je huis. Je moet heel veel geld even gaan terugbetalen om een maak en een stemboek voor een zeer oneerlijk spelletje. Want een tweelingvrouw en jullie boodschattenvrouw zijn in een heleboel problemen. Een steerperson staat stevig in zijn schoenen om some sort of a contractual overeenkomst dat kreeg en een tweeling hebben te behandelen. Vanwege doordat deze steervrouw recognized dat deze kreeg en deze tweeling hebben ze voor gebruik om heleboel geld te verdienen onder false benodigheid. You see the energy of falsita. Falsita. So now mensen recognize that a contract that a kreeg hebben en een tweeling hebben is gebaseerd op fraud. Is a fraud contractual overeenkomst en een geheim contractual overeenkomst waar een kreeg een heleboel geld opgelegd. Some sort of ziekte van een tweeling. Mensen gaat concentreren dat een jong kreeg iets mee te maken met de ziekte van een tweeling. En een visperson gaat nou achterkomen dat zijn vader of moeder dat is ziek. Of een tweeling dat is ziek. Een kreeg heeft daar iets mee te maken met de ziekte van een tweeling. Dus de energie is dat heel veel informatie komt boven water. Mensen nou recognize de oneerlijk spelletje van een jong kreeg. Mensen recognize dat een jong kreeg was daarachter some sort of een oneerlijk spelletje. Mensen krijgen om te weten dat deze jong kreeg is niet de eerste keer dat deze jong kreeg such een oneerlijk spelletje heeft gecreëerd. Een stembokvrouw werkt samen met een steervrouw om te behandelen some sort of a contractual overeenkomst van een tweeling en een kreeg. Een steer en een tweeling is een heleboel problemen. Problematic situation verdriet voor een steervrouw en een tweeling. Omdat mensen recognize dat een steervrouw en een tweeling gedragen some sort of a geheim contractual overeenkomst en zit a corporation te frauderen heleboel geld. En wat een vrouw nou probeert even een problematic situatie voor een stembok even in balans om te brengen. Mensen, jullie recognize dat some sort of a geheim contractual overeenkomst was gecreëerd door de gebruiker van een scorpion. Dus mensen gaan nou recognize dat een scorpion samen met een kreeg of some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd. En een tweeling en een kreeg verdienen heel veel geld daarvan af. Oké, dus wees voorzichtig. Hier is een tweeling. Dus is zoiets dat jullie boodschattenmensen is in een relatie met een weeskal of een waterman. En deze weeskal of een waterman hebben gebruiken en hebben geld genomen. Dus hier we zien dat jullie een jong boodschattenman is nou in heleboel problemen. Mensen recognize dat een Leo de moeder van een Leo is een waterman of een weeskal. Mensen nou krijgen heel veel verstand van hoeveel geld een tweelingvrouw en een watermanvrouw heeft genomen. En een kreefvrouw is degene dat zit te doen. So it says die stembok is in een heleboel problemen. Dus documentatie, informatie is nou boven water gekomen. Mensen krijgen om te weten precies wat is gespeeld. Dus een zeer chaotic moment. En mensen recognize dat een steervrouw en een tweeling is een fraud. Okay, een steervrouw heeft some sort of a fraud contractual overeenkomst voor een tweeling en een kreeg gecreëerd. En mensen nou krijgen om te verstaan van iets wat is gebeurd in het verleden en hoe een kreeg een heleboel geld kunnen verwaarderen. In the house of kreeg reputation is nou kapot. Mensen recognize dat een kreeg jonge meisje was zeer deceptive. Mensen in authority is blij om deze jonge kreeg meisje te pakken. Mensen nou krijgen een heleboel informatie over deze jonge kreeg meisje. En recognize dat deze jonge kreeg meisje heeft een tweeling man of vrouw ziek geworden of de vader
Dus als jullie zijn in een relatie of hebben soms soort van relatie met een kreef, je komt achter dat als je ziek bent of als je vader, dat is de tweeling, dat is ziek, het heeft mee te maken met deze kreef, creëer de ziekte voor een tweelingperson. Dus heel veel van jullie, als je bent een crosswatcher en je bent een visperson en je bent in een relatie met een kreef of een tweeling, een kreef of gewoon, je komt achter de leugens en deceptiveness en heel veel mensen gaan nou recognize, deze kreef is sport niet. Oké, deze kreef, en dit is geen Nederlandse, dit is een jong buitenlandse kreef meisje. Dat mensen gaan recognize hoe deze jonge vrouw hebben de wol over zijn ogen gehaald. En heel veel mensen gaan heel boos worden over om uit te vinden dat deze kreefvrouw hebben zoveel mensen voor zo lang kunnen de wol over je ogen of gedragen dat jullie hadden niet gezien. De oneerlijk spelletje dat was creëerd. Gelukkig, de steermaker of steenbokperson stond stevig in zijn schoenen om te laten zien, hey, deze mensen ken ik niet. Ik weet niet wie deze mensen is. Deze mensen hebben data en informatie. Hoe ze hebben het gekregen, is niet van ze. En ik zie dat de kreef reputatie is nou kapot gemaakt, omdat deze kreef houdt iedereen onder een soort van illusie, oké? En het is zo is als een stiermaker of steenbok daar staan stevig in zijn schoenen en laten zien dat de ram en de kreef was niet goed bezig. En deze ram en deze kreef, want deze vrouw is zoiets als, ik spaar niemand. Ik spaar niemand, omdat, weet je, deze, mijn vader of mijn schoonvader of wat is ziek. En iets klopt hier niet. Mijn vriend is ziek. Deze tweelingperson is ziek. En mensen nou beginnen om te kijken en denken, het klopt hier niet. En dan mensen gaan recognize dat een jong buitenlandse kreef zit achter iedereen op te lichten. Voor een heel lange tijd. Stilter en een tweeling. Een maag gaat blij om dat mensen nou recognize. Want een stier en een tweeling is gepakt. En door de stier en de tweeling is gepakt, die komt achter. Dat de kreef zat achter om een heleboel illusie, contractual overeenkomst te creëren. Heel veel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. En daar komt alles boven. Dus een tweeling gaat nou recognize. Jezus Christus, een tweeling en een weeskal gaat nou recognize. Deze kleine kreef is heel lang bezig met een zeer foule spelletje. Omdat hier zie je de maan. The moon in the energy, the moon in crave. The moon in crave is a geheim contractual overeenkomst in the 7th house. The 7th house is over contractual overeenkomst. Basically is hier gepakt worden met een crave om some sort of a fraud contractual overeenkomst op te zetten. Een tweeling is nou ziek en mensen nou zitten bekijken en recognize dat een crave hebben iets mee te maken met de ziekte van een tweeling. En mensen gaan nou recognize hoe ver een jong kreef, een jong buitenlandse kreef is gegaan om heel veel mensen te manipuleren en heel veel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Dus ja, die stier nou geef op deze kreef. Omdat als je recognize de stier in de tweede house, de stier communiceert en zegt, luister nou, deze jonge kreef heeft een heleboel geheim. En je ziet dat is een jonge kreef vanuit het buitenland. Is een buitenland jonge kreef. En mensen gaan nou recognize dat een tweeling, voor sommige van jullie is je man, je vader, een vriend, een goede vriend, is ziek. En mensen recognize dat deze jonge kreef meisje heeft iets daarmee te maken. Dus heel veel van jullie gaat echt, wow, zo, deze persoon heeft echt de blik over mijn hoofd gezet. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie komen achter wat is gebeurd.
Wat mijn vrouw gaat even recognize dat we some sort of a double geheim contractual overeenkomst wat de Crave en de Leo hebben. Verdriet voor een boodschattenvrouw. Als Stenbock person stond stevig in zijn schoenen, teken een tweeling en some sort of a contractual overeenkomst. Mensen nu recognize wat precies het gespeeld. Jupiter is in Capricorn, een Stenbock person overkomt de moeilijkheid omdat mensen recognize wat is gebeurd. Een maag gaat een Stenbock helpen om some sort of a new contractual overeenkomst voor een Scorpion om te krijgen van wekens door mensen in authority recognize dat een Leo, man en zijn vrouw, heeft een documentatie en communicatie en gebruikt dit om een heleboel geld te verdienen met de hulp van een Crave en mensen gaat het helemaal dik kloppen. Dus, dames en heren, het is een week waar sommige van jullie gaat recognize, wow, als deze stiermaker of Stenbock had niet even boven in zijn schoenen staan, om te zeggen, hey, iets klopt hier niet. Heel veel van jullie zal niet achterkomen wat deze jonge Crave heeft gedaan. Dus jullie boodschappen is best wel verdrietig, misschien is je kind. Het komt niet zo als je kind, het komt zo als iemand dat je had some sort of a vertrouwen in en recognize dat deze person was niet eerlijk en oprecht. Dus gefaciliteerd aan die mensen dat komen, sommige van jullie dat was sick of your partner of your family that was sick, some sort of a gezondheidssituatie. Mensen gaan recognize dat Crave zit daarachter voor een heel lange tijd. En mensen gaan nou weten wat te doen en hoe deze persoon te beschermen. Namaste, tot volgende keer.